it's either two things can happen. One or two things can happen. Either we honor the silence or we get away with the silence. We run. But the moment you run, you can realize you're going nowhere. And what's the issue with going nowhere? If you wherever you go, if your destination is nowhere, why just not stay in nowhere? I think this is our discrepancy. I think this is the core. But I think that's evil. That's okay. What's wrong with being evil? It's wrong to yourself. Why? Because you're making yourself smaller than you are. What's so wrong with being small? It's not that. I think there's. Did you say I want to be in this place of love, or you do? I think we do. Wait. I. You said. Yeah. Like as in you. Yeah. Okay. Because I wouldn't say that I want to per se. No? You trust me? I think I don't per se trust anyone besides myself. Ik las laatst op een graf. Ik weet niet, ik kan het niet die precies citeren, maar wat echt is, blijft. En iets is natuurlijk ook niet meteen geduid en geuit. De bomen blijven groeien, de wind blijft waaien. Ga door. Dan geef ik jou het idee van ik heb gewonnen, weet je wel, dat jij hebt gewonnen. En vervolgens heb je dat nog helemaal niet en ben ik gewoon lekker bezig met mijn eigen ding. Mm-hmm. En ga ik op mijn gemakje verder met waar ik mee bezig was, volgens mijn intuïtie. Echt een wolf in schaapskleren, ja. Wat ik wanneer moet doen. En uiteindelijk, na al dat geduld, werpt het zijn vruchten af. Dus het is meer een laadbloeier dan een wolf in schaapskleren. Juist, jij zit jezelf zo ontzettend in de weg en in de knoop dat je meteen zegt van, maar daar gaat het niet om. Het gaat om oogcontact. En het gaat om het echte. En ik denk dan van, nou kom maar op. Wat is dit voor een gesprek, snap je? Van, ja oké, alles wat ik zeg, dan zeg je van, ja, maar je bekijkt het heel klein en dun. Maar je wilt gewoon over jezelf hebben en hoe jij, dan vertel dan hoe jij het ziet. Kijk, snap je, dat is denk ik echt mijn pijn. Zo van, ik was echt verliefd op jou, ik vind jou heel leuk, maar dat is niet, dat kan niet worden, zeg maar, dat is de pijn. Dat kan niet worden toegelaten omdat er zoveel in de weg zit. De liefde is een ongeboren kind. Spijt me. De liefde is een ongeboren kind. Liefdesverdriet is diens doodstrijd. Zodat men op kan lossen wat er opgelost moet worden voordat er een kind geboren hoeft te worden. Ja, het is jammer dat er dingen in de weg kunnen zitten, maar in een ideale wereld zit er niks in de weg, dergelijke, bla bla bla. Maar ik denk in een ideale wereld worden er geen kinderen geboren, zo. In een ideale wereld versmelt de mensheid zich tot een amalgame klont god in een baarmoeder, snap je? Is dat heel vermoeiend dit? Ja, maar dat is toch zo? Dit zeg ik helemaal niet voor de camera. Zo. Zo, met heel veel mensen heb je dat, hè? Heb je dat er niks in de weg zit, maar met die mensen heb je niet de neiging om een kind te maken, snap je? Je hebt alleen maar met hen een nee, dat denk ik niet. Zo werkt dat niet. Zo werkt de wereld niet, denk ik. Zo. Ik ga nu werken.
Je script, ja zeker.